We wilden altijd al iets met Händel doen, want als je van opera houdt, dan is het heel moeilijk om niet van Händel te houden. Ik ben zelf, denk ik, op mijn 17 was het een van de eerste paar opera's die ik leerde kennen, was Alcina. En ik geloof wat me daar het meeste in raakte waren alle emoties die langskwamen. Van heel furieus tot heel melancholisch. En dat is me eigenlijk altijd bijgebleven. En wat mij natuurlijk ook over de tijd was opgevallen, is dat in die libretti van de opera's, dus de verhalen, daar staan ook allemaal regieaanwijzingen. En dat waren, als je dat leest, dan denk je, nou, als ze dat echt hebben gedaan, er waren enorme spektakels. Ik bedoel, er komt een godin in een koets, getrokken door draken. Een tovenares komt binnenvliegen. Het decor verandert daarna in een woestijn vol met monsters. Dan gaan we naar zee toe. En ook als je dan allerlei plaatjes en zo eromheen ziet uit die tijd, dan zie je ook echt dat met kunst en vliegwerk, zoals we dat in het Nederlands zo mooi noemen, dat echt enorme spektakels moeten zijn geweest. The idea, of course, was to create enchantment with magical scene changes. The opera itself was considered a bit absurd because people don't sing all day. But if you're going to have magic, you might as well have it when people are singing. So yes, it was always more spectacular. As important as the music was the experience that the audience had with the effects and with the sound effects and with the visual effects coming from the stage. That was really what entertained the audience as well. So they used things like wind machines. They used things like stones to show a storm. They used thunder plates and even cannons and many other effects. And we are recreating, but also maybe creating some effects which are inspired by the effects in the 18th century, but actually are modern ones. As many things on this production and on many things we do with opera today, we always go back to the source, we honor the source, and then we find a way to also make it relevant today. Wat toen nog wel een vraag was, is wat voor verhaal, of hoe wil je nou een verhaal vertellen daarmee? En toen kwam ik grappig genoeg een beetje terug bij mijn eigen eerste ervaring van Händel. Die ging namelijk helemaal niet zo heel erg over het verhaal, maar die ging over het feit dat er zoveel verschillende emoties in die stukken zaten. Dus Händel en zijn librettisten, die probeerden eigenlijk zoveel mogelijk situaties te creëren waarin je de karakters in zoveel mogelijk verschillende emoties kon meemaken. Wij zouden misschien een soort structuur kunnen scheppen waarin we al die emoties die in die opera's zitten, we ook in een bepaalde structuur brengen, die wij als verhaal dan misschien toch net wat beter kunnen volgen. Om dat verhaal vervolgens te vertellen, wilden we eigenlijk heel erg gebruik maken van de spektakeltechnieken, ook van deze tijd. En waar zijn die te vinden? Die zijn natuurlijk te vinden bij circus. En grappig genoeg, heel veel dingen erin zijn nog steeds hetzelfde als ze toen waren. Dus met touwen, mensen omhoog hijsen, allerlei effecten en dingen kan je daarmee doen. Toen was het ook nog zo van, ja, maar we wilden wel toch echt ook het gevoel van die barokopera hebben. En dat betekent dat we ook in eerste plaats met de decorontwerper zijn we echt gaan kijken naar hoe dat ging. En die decors van toen, dat ging heel erg over het oog willen betoveren. En bijvoorbeeld hele snelle decorwisselingen waarvan we van het bos naar de tuin, naar het paleis, naar de zee, zeg maar, heel snel op en neer gaan. En we dachten ineens van, goh, maar dat zou je een klein mini-barok operaatje kunnen maken waarin je dat gewoon in 10 minuten allemaal doet. Dus niet in 4 uur. En dan zie je die virtuositeit van die technieken. Dus dat is toen eigenlijk een uitgangspunt geworden voor een hele grote belangrijke scène in deze voorstelling. Het hele theatrale en spektakel wat ze wilden maken, dat zouden we eigenlijk ook willen maken. En daarmee dus de barokopera een beetje voor 1 keer helemaal opnieuw uitvinden. Dus we hebben hem helemaal uit elkaar gehaald, zou je kunnen zeggen. We hebben onderzoek gedaan naar alle aspecten en geprobeerd hem op een hele nieuwe manier weer in elkaar te zetten.